De 27-jarige Andries de Haan van Koortse Tille is intussen een vierdaagse renner met een soort ondervinding. Hij rent de tocht voor de 24ste keer. Geweldig, hè? De andere keer net echt geweldig, hè? Sowieso eerder geweldig. Hey, want je hebt al die mensen, hè? Als het just, hoe leuk dit hier al hier is. Hey, mijlkwander, hè? Dat ken je, hè? En wat is het geheim van de Haan? Nou, gezond blijven, bewegen, wandelen. Of dat was maar voetballen, maakt me niks uit. Maar bewegen, altijd bewegen. En denken van, net in een stoel zit blijven dus van ik ga hier zin. Ik denk dat het dat is, maar je hebt geluk als je gezond blijven. Hey, dat het, dat mag je echt gaan, anders ken je dit niet doen. De Teelster had al duizenden kilometers in de voeten, in en rondom Nijmegen. Maar wat bleef hem bij? Nou, het mooiste maakt het, dat als juist al die landen die hier binnen, overal wij. En dat mijn hele probleem, de kist helemaal net. En dan gaat samen een boom mee. Ik ga je mensen bij tussen rennen, daar ren ik soms een eindje mee, maar wat met tikkel zingen hier. En dan kom ik uit Rotterdam en ze komen overal wij. Maar dat is het gewoon. Maar 24 keer de vierdaagse rennen betekent net dat de Haan altijd met gemak de tocht volbrengt. Er is altijd niet minder daarin. Dat lijkt misschien net zo, hè? Maar zelf viel je dat wel zo. Maar als Jos op een gegeven moment denkt, ik ren toch wel mij de top mee. Maar je bent daar ouder, hè? En ik zei ze altijd wel eens van, ze zei nog wel eens in mij van, dan haast je aan opdenken. En de laatste keer denk ik, als die wordt 25 van een weekend, dan, nou nee, ik zou gezond blijven mij, dan kom ik voor de 26e. Het wordt een beetje een verslaving, zo mag het maar bezien. Ja, geweldig hè?